Goedemiddag, goedenavond. Baru ala Malawan Street odi en dan weet je, als we tapas strati, ATM Media de tapas strati en dan tide domein NDP in Marowene project. En dit is na helemaal Aswer. Weet het no me krap. Potentie toekomst. Ontwikkeling NDP. Baas no demoro, maar we go doro. Lobby. Baas no demoro, maar we go doro. Dat na slogan. En voorzitter voor NDP die aanwezig. Voorzitter NDP Jennifer Gilling Simons. En zo ik go in het veld. Ja, zo door pot van vragen. Ja, spontaan dins wij tik den vragen. En dan voorzitter go taki langa dins. En zo gaat het toe. En zo gaat het aan toe. Ja, de voorzitter wordt echt enthousiast ontvangen door de buurtbewoners. Sorry, Vicky. In al die straten van Marowene project. Oké, dat is ook goed. Is goed. Ja, respect. Doei. En zo gaat het aan toe. Zo gaat het aan toe. En hier wordt wel een vlag geplaatst, zo'n Fraga Egojar.
En lemon nakafalaga poti. Panagay waperik ba? Ja, zo gaat het aan toe. Ja. Vlaggen worden spontaan ontvangen hier. Ja, NDP Tapastrati, Marowijnen project om precies te zijn. En zo gaat het aan toe. Valk rustig. Dit is een etik din vraga. Ja, en dat voor Abia voorzitter voor de jongeren Milton Tuart. Ja, een voorzitter. Ja? Ja. Vlaggen? Zijn er vlaggen? Nee, ze wil nog een vlag. Wat gaat bespreken? Ik was zelf daar geweest. Die mevrouw is verder, zij wordt naar buiten. Mensen ontvangen de voorzitter, foto maken. Ja. Vlaggen worden geplaatst. Marowijnen project in paars. Paars helemaal. The young boy. Zo gaat het aan toe.
problem. Dem take our sound terug. Naki speaker ya para kaja tikia. Naki yang kuat ya. Ja man, ja man, ja man, ja man. En die steen de straten van Marowijnenbrecht. De jongere versie ernstig.
Jullie moeten het ergens strategisch zetten. Die kant is beter. Het gaat vlot. Ja, als dan ik vlot ja zo in een project. Vlot in een project, ja, maar wij in een project. Met pas maar wij in een project. Maar pas Flora en Nona. Maar we in het project is aan de beurt. Ja, we zoeken van Fraga. We zoeken van Fraga. Gaat heel vlot, heel vlot. Spontaan dus wij tik de Fraga. Spontaan de Fraga e Wakaja. Explora beauty. Ja, dat is je NPS drapen en Y to NPS vragen in Marowijne project. Spannend, spannend. Mevrouw Heilbron.
Frankie. Ja, dit is maar bij wat kita pa vragen, NDP vragen. En de jongeren die goed vertegenwoordigd. Hey. Amanjol nak pasti. Ano maak dit maak. Dit tie rap. Heel dan. Maar het is goed als het binnen gaat. Ja, we gaan sfeer. In Marowijne project van de NDP'ers. De Paars Marowijne project. En zo de kona de sma, benader de sma op de one vraga, symboliseren partij. Gracias. En de sipanya praga e waper. Sipanya praga e waper. En zo gaat het toe.
Hello. Francie must be gado. Wala mala apotengi. Curioso stop vaak food dorosing. No wat no mango no wat ile gay na jareta. Pak me bedoel je meer hè? Alsjeblieft helpen kan niet. Kijk ik heb kleintjes hier, is goed voor die kleintjes. Dus on ik hier niet voor die kleintjes hier toe. Eerst gevaarlijk. Ja. Ja, zo gaat het toe. Dus maar ik giet zo de probleem zal abi. Wat dat kondre lijn aan een probleem. Dus maar abi zeer moeilijk. En telensi was man lek Jenny Simons Doro dat natuurlijk dat de hele zorgen zal de abi nanga. A vrouw zou teka kondre abara. Ja, zo gaat het toe. Hey! Jawel. Tuurlijk. Ja.
Kun jullie laat die mensen hebben eten en drinken. Vooral deze vrouw met de kinderen. Ik zie dat ik kan niet meer. Laat deze vrouw. Kijk, eten. Niet te eten. Die kinderen, waar zijn die kinderen? Ze hebben. We kunnen wel geven van de ver. We kunnen geven. Wat hij doet met de people hier zo. Hele people maakt niet uit zwart, wit, blauw. We hebben de bloed van Christus. Ja, meneer. Ja. Asasa nego. Ja, thanks. Ja, dat is very Marowijne project. Dan gaan voorzitter voor NDP. Spontaan de vraag nak. Spontaan de vraag poti. Wow. Wow. Ja, eindelijk, hij wapper. Hey, man.
oso for our itor. Una mawara na nga euro sa system. Uwa no igi jari. Uwa no igi oso. Wasra namang. Recht voor één, recht voor allen. Transparantie, transparante beleid. No want the moro in a pina. If you don't want the moro in a pina, na pars. Hey! Wiki! And then no, sponsor. It's not a pass. Yes, let's let them pass. Without giving president. Without giving president. Castellano was to sponsor. You want to fight it. But you don't see my fight. Jennifer Simons, Mama Nathan, put that praga strategic. Family Renka, Kuyamada, Sasa Lobby. And they pay to Tara, thank you, Tom. And they pay Uwari, Una Mamoro, Una Mapai, Watra Mafaya, Una Mapai Euroso, the chief of Musmago Astoro, was on head sorry. Buganda, Kaifa Twitter says Kaifa Twitter, what Robo Kudu, a Robo Heavy, Wapikri, Hesrana Muslim, Kubarapsi, Hesrana Muslim, Kupaka Holiday, Paleto Transport, Igor, Paleto Transport, Lekoni Trawa, Lucas Manya, for the Trawa Nepchi, take a parade. Voor het zekere toekomst. Yusrefi, de Tjiki, moest een zekerheid in de toekomst. Waar de collegaheid moest zijn. Waar de collegaheid moest zijn. Je hebt niet wat scoren, maar je hebt nog maar veel roken. Yusref in de komheid naar salaris zijn abi. Want alles aan kodiri. Je bent bij wat ik zie voor de regering. Waar SRD? Die doen het 10 SRD je bij je. Vorige regering, je bent bij Watra 30 SRD. Nee, nou 600 SRD je bij. Vorige regering, wat pak je boot, je bent bij 55 Golu. Deze regering 385 SRD. Dat is maar etaki. Er is ontwikkeling. Er is geen enkele ontwikkeling. Er is verwikkeling. Ita Samaka, Ita Intuka, Ita Foto, Ita Sunny Point, Ita North.
ita samaka, ita pamawena, ita aluku, collecta kansa voor aan ieder en Suriname. Sade beluister en doe. Para quem que tá falando? NDP volta para sempre. NDP é bom osso. NDP é bom broki. NDP é quente. Alassani Instagram Sadeski. Wat doen we? Alassani Haraga Warsino. Warsino é Harago. É Harago State. É Alassani Upore. Alassani Upore. Kurang Balai. Jij over. We zijn nu te Zorg en Hoop. Dat is gelegen tussen de Marowijnenstraat en de Parastraat. Het is in gesprek met de bewoners van de straat. Maar die ondervorige leider met Megpakket en Surinaamse eigen motor, die UNO was het niet goed. Dat was een pakkettenpartij. Nou, je kopieert alles. Je bent gewoon een kopieermachine. Bono de a kopieermachine fi a engwelibing a engweliba kopieermachine. Wat anoma kopieermoro. Zeg maar je door. Alles dan via vlagga. Na zeg ik. Zeg je kopieer.
Para kita di-register. Bikin aja. Bikin.